Goedemorgen, het is dinsdag 16 april 2013 en zoals u ziet staan we op het Binnenhof in Den Haag. We spreken zometeen vier Kamerleden van de vier grote partijen en ze hebben allemaal groene portefeuille. Landbouw, voedsel, milieu, natuur en duurzaamheid. Ze maken dus elke dag werk van de groene economie. En we gaan aan hen de vraag stellen, wat vindt u nou dat het groene onderwijs zou moeten doen om uw groene ambitie te realiseren? De land- en tuinbouw in Nederland is een hele belangrijke sector. Het is op dit moment ook de economische sector waar onze economie op drijft. Hoe komt dat? Dat zijn drie dingen. De drie O's. Onderzoek, onderwijs en ondernemers. En dat zal ook in de toekomst, blijft dat heel belangrijk. En het CDA vindt ook richting groen onderwijs dat voor de uitdagingen waar de agrarische sector, de land- en tuinbouw voor staat, dat daar goed onderwijs bij hoort. De uitdagingen zijn dierenwelzijn, voedselzekerheid, gezondheid, diergezondheid, allemaal zulke soort zaken. En mijn ambitie, CDA-ambitie voor het groen onderwijs is dat ze die samenwerking nog verder vorm gaan geven. Dat we met de ondernemers samen goed luisteren naar de ondernemers en op basis daarvan het onderwijs inrichten. Ik vind dat wij vanuit de politiek niet dwingend moeten zijn op dit onderwerp. Goed luisteren naar die ondernemers. Wat de behoefte is van die ondernemers in de land- en tuinbouw. De bedrijfsschaalvergroting zet door in de diverse geledingen. Daar horen antwoorden bij. Daar hoort ook goed opgeleide medewerkers bij. En daar kan het groen onderwijs in Nederland een hele belangrijke rol bij spelen. Je ziet dat in de rest van de wereld zozeer gecharmeerd zijn van de manier waarop het onderwijs in Nederland is ingericht. En misschien kun je dat ook exporteren. Die kennis, die kunde als groen onderwijs ook in Afrika en andere landen. Om dat ook als exportproduct aan te bieden. Nou, het groen onderwijs is van oudsher sterk verbonden met de overheid en het bedrijfsleven. Niet voor niets heeft minister Kamp het topsectorenbeleid als een van zijn speerpunten benoemd. En ik zie daar een belangrijke rol voor het groen onderwijs. Zij zijn het voorbeeld voor andere sectoren. En ik roep het groen onderwijs dan ook op om die rol en die positie vast te houden. En verder uit te breiden zodat onze duurzame en innovatieve landbouw zich verder kan ontwikkelen en die koppositie die we hebben in de wereld nog verder te versterken. Dat is goed voor het groen onderwijs, dat is goed voor de sector en dat is goed voor de Nederlandse economie. Het groene onderwijs moet vooruitkijken, moet oplossingen vinden voor problemen die we nu nog niet zien. Moet koploper zijn in de samenleving op het gebied van verduurzaming, van dierwelzijn, van innovatie. En die kracht heeft het groene onderwijs. En het is goed dat het groene onderwijs daar extra energie in zet, ook de komende jaren, om al die ambities waar te maken. Het gaat om onderwijsinhoud voor een deel. Het gaat ook over instelling van de studenten aan het onderwijs zelf. Die deelnemers bij jullie op het groen onderwijs en de studenten op de universiteit. Het gaat erom dat die snappen dat de toekomst van Nederland en de toekomst van de wereld andere gedachten en andere wijzen van landbouw nodig hebben dan wij nu doen. En vaak moet je oplossingen verzinnen voor problemen die je nu nog niet kent. Zo'n debat over dierwelzijn hadden we 10 jaar geleden nog niet zo op de agenda als nu. En het is goed dat er stappen gezet worden dat je als onderwijs voorop loopt, echt koploper bent in de wereld waar het gaat om alle vernieuwingen. Wat je ziet dat groen onderwijs heel erg vaak nog kijkt naar de groensystemen of naar je stalsystemen. Dat is allemaal belangrijk. Maar je moet ook weten waar de samenleving naartoe gaat. Dus met een boeren met een gezicht naar de samenleving. Dat is eigenlijk wat je moet hebben. Wat je de laatste jaren gezien hebt, is dat er een afscheiding gekomen is tussen de mensen in de stad en de mensen op het platteland. En de boeren die het voedsel produceren. Dat moet weer dichter bij elkaar komen. En ook de boeren, of ook het groen onderwijs, heeft daar een rol in. Op het groene onderwijs van vandaag zitten de burgers van Nederland van morgen. En het gaat dus eigenlijk om hun eigen toekomst die ze vormgeven. En het zijn juist mensen die heel erg trots zijn op wat zij kunnen bereiken met de natuur. En ik hoop heel erg dat zij en dat het groene onderwijs hen gaat leren hoe we zoveel mogelijk, zo goed mogelijk gebruik kunnen maken van alles wat de aarde ons biedt. En ik denk dat het groene onderwijs daarvoor de startplek is. Dus ik wens ontzettend veel succes en ik hoop heel erg dat het groene onderwijs de basis gaat leggen voor een groen Nederland. Juist het groene onderwijs staat ontzettend dicht bij die natuur die uiteindelijk de basis is voor al onze grondstoffen.
Alles komt uiteindelijk uit de natuur en het groene onderwijs weet dat als geen ander. Dus zij kunnen de basis leggen voor het veel slimmer omgaan met datgene wat de aarde ons biedt. En als we er veel slimmer mee omgaan, dan ligt er nog een prachtige groene toekomst voor Nederland in vooruitschiet.